Thank you much. Alle spelen, kikkers en geen beurten maken van Piet, Mike de Waard en de Gelder, Maarten de Willem, Isabel Kool zijn de eerste 8 dames in serie 18. Van de dames 5 meter de vrije start. Eerder ligt die volksvol voor de Waard van Piet. Zo doen we dan weer de rest in 2013. Houdt ze die volksvol vast in het einde op het maandje maar gaan toch met niet sneller op. Het is de Waard van Piet die hier in de 29. Tweede tijd voor de Waard, 25 11. En de derde tijd voor Vermeulen, 25-45. Gaan we verder met serie nummer 19.